Ares-spelers David Michaels en Sjoerd Koopmans gingen aan de week op bezoek bij de Ouderijn in Wenswaarcentrum Zwettenhiem. Die bezoek begon vanzelfs met een bakje koffie en een stukje oranje koeken. Maar lang hingen de ouderen net om bij te komen van de aankomst van de twee imposante basketballers. Om te beginnen gaan we een beetje opwarmen en losmaken. Dus we beginnen met onze polsen en die gaan we even draaien. Het tweetal hier een intensief programma taret met verschillende spulvormen. Ares jouwt tientallen clinics per jaar aan Ouderijn in het raam van Ares Cares. Met dit maatschappelijke project wil de Jouter basketbalclub betjuttingsvol wezen in de regio. Nevens Ares meewerker Daan Veldhuis binnen de clinics over het algemeen een groot succes. Het hangt er wel vanaf hoeveel energie wij er zelf in stoppen natuurlijk. Hoe enthousiaster wij zijn, hoe makkelijker dat ook gaat. Maar we merken wel heel vaak dat het echt super leuk is voor de bewoners. En dat ze het echt super naar je zin hebben. Je moet een beetje uitpakken. Hè. Het moet echt een hele belevenis voor ze worden. En dat is heel mooi omdat je dat met deze doelgroep ook terugkrijgt van die mensen. Dus dat is wel echt super leuk. En een hele ondervinding waard het voor de Ouderijn. Ja, zeker weten. Dat vind ik hartstikke leuk. Ja, ik vind het ook wel leuk. Gekheid doen en dan kun je lekker lachen. Hè? Daar heb je toch weer een ochtend genoten. Ja, zo is het wel. Ze zeggen altijd, de oudjes hebben het zo stil. Dus dat is niet zo hoor. We zijn herrieschoppers. Ja, als ik dit zo zeg, dan is het hartstikke gezellig, hè? Ja, we hadden er alweer wel plezier van en je leert er wat van. Ja, want wat leren jullie er dan van? Bewegen en hoe ze dat doen. En nou ja, je zelf wel op televisie, maar nou ben je zelf een beetje bezig en dat is ik wel leuk. Ja. En ik geloof, dit is al de tweede keer dit hier dat jongens van Ares hier binnen, maar het begint nog net te verfilmen dus. Nou nee, dit blijft leuk. Nee, het is best leuk hoor. Maar je moet volle vaker komen. Ja. Je daagt elkaar ook een beetje uit. Hè. Er zijn ook andere mensen die we het anders nooit zien, dus het is best leuk. Ja. En heb je gewonnen, maar ik krijg niks. Nee, want Joost is al je dagen elkaar een beetje uit, hè? Want je die en ik al een wedstrijd, hè? Gong dat een beetje goed? Ja, vond ik wel. Ja, dat is weer prima. Ja. Want je willen winnen dan. Wij hebben gewonnen hè, met 15 punten. Ja. De Ouderijn had in elk geval een mooie dag aan. Maar wat vinden de basketballers er zelfs eens van? Ik vind het erg leuk om te doen. Ik vind het altijd leuk om te zien hoe enthousiast alle ouderen meedoen en hoeveel plezier ze er eigenlijk aan hebben. Dus ik geef deze clinics altijd met veel plezier. En op welke manier krijg je dat terug van die mensen? Ja, ze zijn altijd super enthousiast en ze zijn naar de hand ook vooral erg enthousiast en bedanken ons allemaal. Dus op die manier krijg je alle energie die je er zelf in stopt, krijg je er in veelvoud weer uit. En die energie die zelfs op de groepsfoto naar Orin nog goed te zien.